Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Curaçao speelde gisteren met 1-1 gelijk tegen Haiti in Haiti. Bij het doelpunt van Curaçao door Elson Hoy werd uitgebreid stilgestaan bij de afgelopen weekend overleden reservekeeper Jairzinho Pieter. Ook na afloop van de wedstrijd werd hij geëerd. Tegelijkertijd werd hij speciaal genoemd tijdens de opening van het parlementaire jaar en door minister-president Eugène Ruggenaat. Curaçao rouwt na de dood van Jairzinho Pieter. Bij een auto-ongeluk is gisteren een vrouwelijke chauffeur om het leven gekomen. Het ongeluk vond plaats op de Cammina Brudenandi Bracapotti. Volgens getuigen reed de vrouw met haar auto op de weg toen ze plots de macht over het stuur verloor en in de Mondi reed. Ambulancepersoneel kon na aankomst niets meer voor haar doen. Volgens gouverneur Lucille George Wout moet Curaçao veerkracht tonen. Bij de opening van het parlementaire jaar gaf ze aan dat het motto voor de komende jaren is dat het land weliswaar kan vallen, maar dat we daarna weer moeten opstaan en doorgaan. De gouverneur las tijdens een opening van het parlementaire jaar de plannen voor van de regering. Die wil vooral werken aan een verbetering van de economie en meer mensen aan het werk krijgen. Minister-president Eugène Ruggenaat denkt dat 2020 een positieve verandering voor Curaçao zal brengen. Meer dan 3 weken nadat zijn boot werd aangehouden door de politie en 3 mensen werden gearresteerd nadat er drugs op de boot was gevonden, is ook fotograaf van vigilante Umpie Welvaart gearresteerd. Hij zit sinds gisteren vast. Op de boot werden verschillende hoeveelheden drugs aangetroffen en de zaak is momenteel nog in onderzoek. De inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft gisteren weer een truckipang gesloten. Nadat bleek dat de truckipang zich niet aan de regels hield. Niet alle vergunningen waren op orde, zegt Ronnie Cornelis, inspecteur namens het ministerie. Hij noemt het onacceptabel dat mensen zomaar een eetgelegenheid langs de kant van de weg zetten zonder dat ze over de juiste papieren beschikken. Een grote brand in Bokasami gisteren. De voormalige rozenkwekerij Curafloy stond in lichte laaien. En dat betekende onder meer dat een opslag met papier, karton en plastic volledig in vlammen opging. Omwonenden werden geëvacueerd in verband met de overlast van rook en water. De voormalige rozenkwekerij is eigendom van minister Maurice Adriaans, oud-minister voor Frente Obrero. 2 jaar nadat orkaan Irma veel verwoestingen heeft aangericht op Sint Maarten, is het toerisme op het eiland weer helemaal hersteld. Dat stelt het toerismebureau van het eiland. Zo verwelkomde Sint Maarten in de eerste helft van 2019 bijna 1,1 miljoen cruisepassagiers op bijna 400 cruiseschepen. Tot het eind van het jaar verwacht de haven nog eens 1,5 miljoen cruisepassagiers op Sint Maarten te verwelkomen. Dat zijn aantallen die ook voor Irma werden behaald. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.